Soundcheck. Danny doet ook mee. Danny, doe nog eens wat, Danny. Soundcheck bij Noorderwien. Dat ga ik dan ook even vloggen natuurlijk. Kijk, dat is de camera. Dat is de camera, jongen. Is dat licht in beeld? Wat zeg je? Moest je wat meer inzoomen als je zelf weer filmt? Ik moet hem rustiger hebben. Nee, ja, dat denk ik. Maar als je de 4 inzoomt op jezelf, is dat niet zo. Ah. Ik kan jou wel inzoomen hoor. Jij bent ingezoomd, wel leuk hoor. Oh. Ja. Zeg, Jack, ik nog een doosje. Zo hè, zo. But I don't mean to be you. No good. I mean